€3.000 moet erop hellen worden om een nieuwe procedure te beginnen om de jonkjes en haar ouden hier te houden. Het is voor haar een laatste kans. 3, 2, 1 en de sponsorloop is begonnen. Ik begroet u als ouders der oer en we gaan zijn van het kan om die leesjekosten net oergaan. Het is net zo dat we het nou met dit evenement keepje als het ware. Maar als die kans oergaan om het simpele feit dat het geen yield is, dat zo net goed werkt. Al wielien vlechten de ouders van de Brorke Samadhi naar Nederland, maar nu moeten ze toch weer waarom. De jonkjes binnen 4 en 4 jaar en binnen in Friesland. Het liep het bot bij de band in Akrum. Het is gewoon net veilig, ze kennen er net veilig boetenbordje. En als ze daar komen, dan worden ze oppakt, want een heid die steert onder arrest. Waarom doe je mij? Nou, omdat wij het graag willen dat de familie samen die bloot in Akrum. Hoeveel yield helemaal opbracht? Nou, ik krijg van mijn €4 en van mijn hightech €4. De jonkjes gaan nog net zo trouw waar het al hier om gaat. Voor haar is het bedaan een mooie midje. Hoeveel rondjes heb je al gedaan? 6. 6? En hoe vind je het vandaag? Goed. Al deze kinderen voor jou rennen. En ben je al moe? Ja, je bent wel moe? Ja. Dan gaan we nog maar snel 1 rondje doen. Het is nog net correct duidelijk hoeveel geld er op hel is. Maar de organisatie had goede hoop dat de 3.000 in alle gevallen hel is.